Hallo Ola. So vandaag zijn we bij dag week 22 van 50 der Ehemaun en motorsprek. Oppgow. Mij noemen als ongeveer. Wo de Oppgow wat hier zo weit. So, deze week is Dien Ehemaun halpen. Vraag met wat kan ik die helpen deze week? Zielpunt voor deze week. Deze week houdt zich van in dem na te stoppen wat Gott für uns gemerkt hat, als eine Halpersche te aanzien oomkje. Met de vrouw, met wat kan ik die helpen deze week? Vandaag. Dooraan dass du nicht bloß live in unjastetten bewiesen, aber das am auch denken helpen dat du zijn lieftoelden partner bist en best wellens bezier am te gunnen in deze reis im Leben. Schriftstellen für diese Weg. 1. Mose 2, Vers 18. En Gott de HAR zegt dat es nicht gut dat de man soll allein sein. Ich war für eine halpersche merken. Jeremia 29, Vers 13. En je worden mij zeken en mij vingen, wanneer je met al die harten mij zeken worden. Ons bezinnen an eine halpersche te zijn. Vom Anfang der Schöpfung, Gott hat sich dort väajenomen dat de moomkjes zo meer zijn als bloß zum jesolschof. Zij zijn gemeint eine halpa te zijn, zum oppmuntren en Ehemaun unjastetten zoals to dem Harn en jerajchtichkjeit. Froag Dieselfst, zie ik de halpersche wat voor mijn oomkje passend is, zoals Gott mij te beroept heeft. Verzeek ik immer de wij om mijn oomkje oppmuntren en unjastetten omdat hij den man kan zijn waartoe God beroepen heeft. Verzeek ik wij wil ik unjastetten en oppmuntren kan omdat hij zo'n man kan zijn als God verlangt. Dat fehlt dat ik door aan denken doe dat God zegt dat es niet goed dat de man zal alleen zijn. Ik zie uitgewählt om mijn Ehemaun zijn halpersche te zijn, vollständig für gemustert. Weil ik mij eintrachtig geschlagen wegen mijn oomkje de dingen niet zo deed als ik geloof de zullen gedaan worden. Tom nu denken. Dit leven is vol met woel, wo du die wilt die te verholen wat helpen die toekomst im leven te bestemmen. Dat leven is nu en dat is zo kort. Stu voor de waarheid en leef dafür voor dem levenden God. Ziek met den ganzen hart en hij wordt die stoppen directen. God zegt nicht nur moomkjes für uns, te eine halpersche te merken für de mannen. Hij zegt nu für uns, dat du wellens bent eine treuhartige halpersche te zijn, dat hij eindval met vrede merken kan. Debbie Pearl. Bist du wellens ja te zijn te dem Harn Jezus? Praktische Oppgow. 1. Frau Dien Ehemaun, met wat kan ik die helpen van jou? Sie reidt zum eine Hand te geven oder ein Uhr zum Horchen. Buiten dort te kleine werk oder bloß volksmäßige door verarmt te zijn, deze einfache werk wies ein Willen zum Deinen. 2. Hou den Ziel und seine Neidigkeit, denk an, wo du von der helpen kannst, seine Fuhr leichter zu merken. Hol im Denk sogar die kleinen Worten von Not spiegeln Gott seine Life. 3. Do die an 1. Mose 2, Vers 18 besinnen, denk an die Ehe und die Verantwortlichkeit und dat du den Ehemaun seine halpersche bist, von Gott geschaffen besonders für Workbook Uitschnitt, Journal, zum Settungen schreiben. Wo du den oomkje sich verholen en dat du deze Frau Frauendeutsch. Met wat kan ik die helpen van jou? Wat van de gevoelens oder gedanken reden in dien hart wegen deze werk? En wanneer wij voelst dat God die leiden duidt, zoals du dien Ehemaun unjastetten duidt. Ontekens onhelpen. Schrijf op en wanneer wij du dien oomkje van jou deze werk geholpen had en ook irgendwo du merken duidt in deze ervarenheid. Verschriftbericht für diese Werk. Ich frug mijn Ehemaun, met wat kan ik die helpen van jou?
Ich deed mij anstrengen am unjastetten oder am uithelpen in een wertvollen Weg. Ich deed mij an mijn oom bezinnen, zoals de helpische Gott mij erschaffen heeft. En ich deed mij ook an 1. Mose 2 vers 18 bezinnen. Vielmal Dank zijn, bis nächste Mal. Gott de